Welkom to deze klassen van Seelische Heelunk. Mijn naam is Anna Friesen en mijn vreugde dat ik kan een poort zijn van de Heelunk wat God verdient leven heeft. Ik ben de vrouw van Ben Friesen. We hebben 3 kinderen, Claudia, Samuel en Diana. We zijn nu meestal 25 jaar bevrijd en zo ik heb al een vol leven gehad. En ik wil wissen van de dingen van mijn leven ook metdelen met jullie. En dan gaan we weer aan deze klassen van het boek wat ik hier heb gesteld heb. Dat heet Seelische Heelunk. Ik heb niet leichte kinderjaren gehad. Er zijn goede tijden mank geweest, maar er zijn ook sehr schwere tijden mank geweest. En God heeft mij geheeld van de wunden wat ik gekregen heb van opwassen. En dit is nu ook mijn wens, mijn verlangen voor die, dat u dat ook krijgen kan. En als u dit boek, deze video's, dit voor die persoonlijk doorgaan, des oder als groep, ik weet dat u waarschijnlijk kan en zegen krijgen daarvan, want God heeft veel wat hij die geven wil. Als ik opwassen deed, als ik nog maar ganz klein was, dan weet ik dat er weer een tijd waar something anders was. Ik kan nog niet graag verstaan wat dat weer, maar irgendwie voelt zich al ergens wat anders. Nu later, wanneer ik terugkijk, nu weet ik dat weer een moment waar ik mijn dad het eerste mal zag, waar hij bedronken was. En dat is waar veel van mijn video van herkomen deed. Ik wil mijn dad niet meer beschuldigen, daarvoor ik heel lang. Ik weet dat nu dat mijn dad ook een grote video geweest is dan immer. Dat is waar hij drinken deed. En maar als ik eens ouder word, moet ik verantwoording nemen voor mijn leven. En laten God mij Heilung schenken, zoals mij dat fehlen deed. En dat ik mijn dad loslaten deed. En niet verantwoordelijk houden deed voor mijn leven. Maar ik had het geleerd dat wanneer mensen een video zijn, dan geven die de nächsten ook video. Dat is wat mijn dad deed en dat heb ik sogar ook gedaan tegen de mensen rond mij. Als ik 9 jaar oud was, dan bekeer ik me. Ik heb mijn leven in Jezus zijn handen en ik was vol vertrouwen en geloven dat ik in God zijn handen was en dat God wordt dingen met mijn leven doen. Hij wordt mij brengen in leven. Als ik vanaf 9 jaar was, dan hoor ik een droom. En deze droom, wie Jezus naar ons als familie kwam spazieren. Ik was dan thuis bij mijn ouderen. En ik ben een persoon, ik ben mensenvriend. En ik krijg ze weer in deze droom ook. Ik was zo excited dat Jezus er bij ons was. En ik wil den voets alles weten wat we hadden. We gingen buiten op dem Hofraum. En dan zei Jezus zu mir, du kannst mich fragen, wat immer du was. En ik zei nog immer een zo'n nischige persoon geweest. Hier had ik niet gelegenheid Jezus nog wat te vragen. En ik vroeg hem, wat wil hij wel laten, want ik keine Klier had. En dan wijst hij mij. Dan wijst hij mij een beeld van ons hoofd door, zoals wanneer ik ons bebrand was. En dat lijkt zo treurig, dat lijkt zo diester, alle wegen oors, dat lijkt zo grijf, zo zwart. Ze zo wat hij wel laten. En diesen alle kon ik niet verstaan, wat die droom bedienen deed. En den droom vergot ik niet. En den ligt mij van de eerste dag nog zo op mijn hart, because ik weet dat God schenkt mij den droom van Isaac. Hij redt door al te mij door den droom. En ik heb manchmal mijn leven vergelijkt met Jozef zien in de Bijbel. Jozef kreeg ook droom van God. Als hij nog maar zo jong was en nog niet zo veel verständnis had over dingen, maar dan schenkt God hem al een droom, te aanwijzen, ik wil die te wat brengen en ik wil die voorbereiden. Jozef die ging een zwart leven door. Zijn broeder gleichten hem niet, verkauften hem. En hij ging van een barm am Gruven zijn, zu einem Gefängnis zijn. En zo, Jozef ging een zwart leven door. Maar dan met eens, dan neemt God hem dooruit. En heeft hem, en hij heeft hem nu uitgemerkt. En hij hield zich in deze ganze tijd aan God. En God heeft hem nu uitgemerkt voor het werk wat voor hem ligt. God zijn volk fehlt van de hongersnood te redden, de Israëlieten. Dat is Jozef zijn papa, zijn ganze familie. En zo Jozef speelt hier nu een grote part
die Familie von der Hungersnot raden. Krijgt die Familie, wat aan zijn weien doen had, voor die wie hij doet nu. Voor die familie, wie hij nu doet. En zo valt zich mij dat nogmaals. De Welt, wat mij zo weien doen heeft, en verwund heeft, voor die Welt wil ik hier nu zijn en Heilung aanbieden, wat God te geven heeft. Ik ben een zwaar leven daar. Vandaar wat ik den droom kreeg. Maar nu, ik heb vele zware dingen beleefd in mijn leven. Ik weet dat nog, als ik bij 13 jaar oud was, dan had mijn papa ook een dag waar gedronken. En hij ging naar de bootstoof en hij kwam niet eruit. En ik wie immer zo om te doen, oppassen, wo die blijven, wat die deed, ik wil sure maken dat hij oké wordt zijn. En zo, ik ging mijn mama vragen, dat ze me wilde kijken wat er onging. En ze had die een klein engstje opgelaten, ging ze ernaar en schreef ze alles wat ze kon. En dan rand ik door en dan zag we dat hij zich met zijn belt beim showerrad gehangen had en hij al ganz blij was. En we schafften zijn om erop te krijgen en dat we zo schwar. Aber hij verholt zich. Hij kreeg nog ware oren, hij verholt zich en hij overleeft dat. Dat was een van de dingen wat mij, glaube ik, de ganste verwund had im leven. En er kwam de tijd in mijn leven, in de latere jaren, wo ik dat voor God brengen moest en wo ik Jezus aanladen deed in part te worden van die memory. En die memory doen we bloos weiden en doen we angst en doen we onvrede. Maar ik laat Jezus aan in die memory na te komen. En nu, wanneer ik aan dat denk, ik kan het correct zijn wat er alles weer, maar nu zet Jezus er ook. En door Jezus als vrede. En zo dat heeft nu een andernis gegeven. Daar heb ik nu Heilung gekregen. En zo heeft God veel dingen in mijn leven gedaan. Zoals 10 jaar terug, dan trouwde ik mijn man met onze oudste beide kinderen hier in Mexico. We wisten dat God hat ons berufen, hierhin te komen, aber we wisten nog niet wo we wat hij met ons wil. En dat is in die jaren, wat ik geloof, wo God dat alles om mij geschafft heeft, wo hij mij in een wüste aanleiden deed en aan mij schaffen deed, wo hij mij Heilung geven deed, wo hij mij vrij maken deed van vele dingen, wo ik aan gebonden was, en wo hij mij voorbereiden deed, Tim krijgt dit doen wat ik niet gerust doe. Dat ik dit niet aanbieden kan wat ik gekregen heb. Moses, die was 40 jaar in de wüste. Als God am roepen deed en zei, hij zal terug naar Egypten gaan en raden zijn volk door Egypten eruit. Moses, die kan deze wüste. Hij was al 40 jaar hier in Schubhard geweest. En zo hij wist om wat het toe ging. Deze jaren wat ik in de wüste geweest ben, heb ik veel Heilung gekregen. En God veel nur kennengelernt, veel beter kennengelernt. En zo, nu wil ik gleichen, die te helpen door daar te gaan. Dat zijn vielleicht zo bij 15 jaar terug met mij. Dan hadden we mal een vrouw wat hier bij onze kerk kwam reden. Ze was een donkere vrouw, een Afrikanische vrouw, en noem wie Obi. En ik vroeg deze vrouw als zij wil beden over mij. Ik voel dat God wat te mij zeggen wil. So ze leerde haar heen op mijn schouder schnappen. En dan zei ze te mij, God wil gaan deze mensen zo zijn, als hij zijn dat. En ik kon dit niet verstaan, want ik dacht zo, ik gleiche mensen. Ik ben niet gegen eine soort mensen naar de andere. Ik neem die mensen alle aan zoals die zijn. Maar ik kon dat dan nog niet verstaan. Dat die wat maanden bad ik eerst verständnis kreeg door Wees God die mir meine Uhren op, te mensen moet zo zijn als hij zijn dat. En wo mensen, God mensen zijn dat is van het hart. God zit het hart. We kijken immer van buiten en we rechten zo leicht van buiten. We zijn den alcoholic, we zijn die wat die kleine kinderen misbruiken dat. We zijn en we geven nummers, we geven labels. Maar God, die kijkt immer naar het hart. En die zit een hart wat er twee is, een hart wat er rood, een hart wat er vol weideel is. En dit is wat ik aanvang te zijn. Als ik mijn dad dan zijn deed, dan zag ik niet meer de alcoholic wat er voor mij stond, wat onze familie het leven best wel schwer maken. Dan zag ik een hart wat er een weideel weer en wat de Heilung fehlen deed. En dat brukt mijn hart.
2. Das ist nicht leicht, wenn die dort alle wegen ran designen, dass wo verbrechen diese Welt ist, wie viel Tränen die Herz da sind. Aber du hast eine Antwort dafür, du hast eine Hoffnung dafür. Und das ist Jesus Christus. Er kann Heilung geben zu unserem gebrochenen Herz. In 1. Samuel 16, Vers 7, da habe ich die Geschichte von dem Prophet Samuel, wo er nur diese Familie kämpft, wo König David dann von herkommt, wo er die jüngste Sohn ist. Und du sollen König gesalbt werden. Und Samuel steht für diese große, starke Jungs und er glaubt, dass einer von denen wird der König sein. Und in den 7. Vers, du sagst Gott zu Samuel, guck mal, du kickst einmal vom Beten, aber ich kick nicht hart. Und das Vers ist ein von den wertvollsten Versen geworden für mich. Wegen dort sage ich mir so viel, dass Gott ist so sehr am zu tun, an mein Hart, und wo mein Hart ist, als dort gesund ist oder als dort Heilung fehlt. Und so, wir merken uns dort immer schwer mit den Dingen rum uns, so sehr, aber das ist, wo Gott am besorgt ist. In Johannes 10, Vers 10, du sagst Jesus, ich bin gekommen, um dir das ewige Leben geben, und dass du das voll abhast. Das ewige Leben, das ist das Wichtigste, dass wir dort haben, dass wir dort kriegen. Und dort hat Jesus uns gegeben, indem er am Kreuz gestorben ist für uns. Und wenn wir dort annehmen, was er getan hat, dann haben wir dort ewige Leben. Aber er sagt in diesem Vers, ich will dir noch mal geben, ich will dir noch das Leben voll abgeben. Und dort ist ein Leben voll Frieden, ein Leben voll Frieden. Und dort erlangen wir, indem dass Jesus uns Hart heilen wird, dass er uns frei merken wird von Dingen, dann kriegen wir ein neues Leben, ein innerliches neues Leben. Wir leben in einer gefallenen Welt. Eine Welt, die voll Sinn ist und die uns beschädigen wird. Durch Sinn aller wegen rum uns. Und durch diesen Sinn, wo wir weitergehen wollen. dass manchmal von den Menschen, die ganz nutzte in uns Leben sind, dass die uns weiter durch Sinn, aber in so einer Welt leben wir. Und der Feind, uns Jena, der ist dann immer futzerei, durch uns was geben, die wir betreiben. Aber das ist nicht die Antwort. Wegen betreiben, das bleibt nicht. Das lädt noch nur. Und dann wagt die weiter vom Frischen ab und fällt noch stärker und noch gerader als vorher. Ich habe was mal erfahren hätten gehört mit einer Teen, was dabei geht. Und dann nehme ich selber eine Pal an, um das zu betreiben, wenn ich eine Teen weiter, das ist bloß bitte gewöhnlich euch. Aber ich will nicht Lebenstypus an eine Pal nehmen, um das zu betreiben. So dann habe ich auch mal nehmen und vor einem Teendoktor, lassen mich da und schaffen, dass das mal gefixt ist, dass das mal ganz abgeklärt ist. Nicht? Gott, der will uns Heilung geben. Der Feind, der will das betreiben. Und der will haben, die soll nie nicht weggehen. Und wir sollen immer unter den Druck von der leben, von der Sinn. Aber Gott, der bietet uns eine Heilung an, wird diese Wunden, wird Taumerken sozusagen. Der wird da alle aufstehen, der wird Taugen, der wird eine Nur überwassen und dass wir mit dort nicht mehr handeln brauchen. In das Buch, da sind die Überschriften von was wir durchgehen wollen. Und ich werde hier ganz kurz mal übergehen. Wir wollen verstehen lernen, wer ich sehe. Sehr wichtig, dass wir wissen, wer wir sind und dass wir uns lernen zu gleichen. Verstehen kann, wer Gott ist. Wenn ich nur diesen Gott gehen mit mir verwendet hat, wenn ich ihn nicht kann oder wenn ich nicht weiß, wo er wirklich ist. Verstehen kann, wo ich im Jährlichen sehe. Für einmal sowieso verbiestert, wir wissen nicht, wo wir sind und dann gehen wir auch nicht vorwärts. Und Gott will haben, wir sollen vorwärts gehen. Was meine geradsten Noten sind, dass man anerkennen, das ist, was mir fehlt. Das ist, was nötig ist in meinem Leben. Verstehen kann, mit was ich zu kämpfen habe. Das ist ein großes Part. Einfach mal in ihr Segen und sagen, das, was in meinem Hart ist, das ist, mit was ich zu kämpfen habe. Verstehen kann, warum ich die Dinge tue. Ich kann immer nicht verstehen, wegen was mein Dad trinken tut. Aber Gott sagt mir das ab. Und dann gibt mir das ein anderes Bild von meinem Dad. Verstehen kann, wo diese Weide herkommt. Paulus, der sagt ab einer Stelle in Philippa, ich strebe nicht dort, was vor mir liegt, und ich vergete von dort, was hinter mir ist. Aber wir können dort nicht vergeten, was hinter uns ist,
wenn wir nicht einmal mit dort handeln dann. So wir gehen wir handeln mit dort, wir gucken von wo diese Video herkommt, wir handeln mit dort und dann können wir vorwärts gehen. Verstehen kann, wo ich bei hier mit dem umgegangen sind. Kreiden und wer du bist, du hast die gelehrt, eine Weise oder andere Weise mit denen weiter zu handeln. Und gewöhnlich finden wir ein Ding, was nicht gesund ist. Und so, Gott will uns lernen, dort nach Amt zu bringen. Verstehen kann, wo ich die weiter kann Gott bringen für Heilung. Das ist ein Ding, was wir uns lernen müssen, wo wir dort tun können. Und dann das Letzte, verstehen kann, wo ich ein gesundes Hort unterhalten kann. Das ist ein sehr wichtiges Ding, dass wenn wir einmal mal ans ganze Hort haben durchgehen, in Heilung gekriegt haben, dass wir dort dann noch unterhalten können. Dass wir dort dann nicht taglauten können und glücklich werden können. Im Psalm 81, Vers 10, da sagt Gott zu seinem Volk, und da sagt er zu mir und die von dir, merk den Müll groß ab und ich werde fallen. So, wenn du den Hort von dir aufmerken wirst, Gott, der wird dort fallen. Der wird den Hort geben, Kraft, dort wird den Hort fehlen, und hat viel zu geben. So, ich will die Mut merken dort, dass du die von der ganz Hand geben darfst, an Gott seine Hände, laut arm den Hort geben, was dort fehlen wird. Dankeschön für Teilnehmen an dieser Klasse. Wollen wir noch schließen mit dem Gebet. Dankeschön für Gott, für diese gesegnete Zeit. Und Dankeschön für jeder Hort, wo du so sehr unbesorgt bist, wo du so eine gute Läufe hast. Ich bete, dass du jeder Hort wirst tragen nach dir und dass jeder Hort sich was aufmerken zu dir. Weil du hast so viel zu geben. Ich bete, dass du jeder Hort schenken wirst, was dort fehlen wird, besonders die Heilung, was dort wird fehlen. Und ich bete Gott, dass wer immer der Tauhorchen wird, und teilnehmen wird und dass die wollen gesegnet werden und dass du die ewig kriegen. Wir danken dir in Jesus' Namen. Amen.